We vallen hier. Liever een 1000 maal dan dat we 1 keer blijven liggen. Het is simpelweg wat we doen, nog meer wie we zijn. In de streken en de dorpen, in de steden en al het land dat ertussen ligt. De akkers en de weiden zo dicht aan elkaar gebreid als oma's warmste sokken. Dus vraag naar ons land, waarop grootouders klok rondwerkten en gezin wisten te onderhouden. Bar en boos hebben zij tijden genoemd, maar vandaag de dag staan wij hier. Verzetten wij werk voor degenen wie nog niet oud genoeg zijn om te spreken en jarenlang dagelijks wakker worden in ons proberen. Streven en bijna bereiken voor een jij en ik en in ieder van tijden naar morgen. Daar enkel kranen die het glas weer half vol maken. Niet doorsudderen of tergend sijpelen, daar geen sprake van wankel in balans. Gebarsten steen of versplinterd hout. Daar zullen we samen staan, onomstotelijk en onwrikbaar. Hier hoog boven in het hoogste noorden hoeven we niet altijd en al maar mee met de stroom. Je kunt ons even rustig op de kade laten en wij bepalen zelf wel wanneer het tijd is om door te varen. Langs het zout van de zee en het slurpen van het wat en we gaan door. Dit is voor een ieder wie zich door en door Groningen voelt. Dit is recht toe, recht aan, recht uit het hart gesproken en gedragen en we gaan door. Mooi. Welkom bij Mooi Forum, Veurmekoor. Dit wordt een wonderlijke reize vol muziek, poëzie, verhalen, humor, alles wat het oog en het oor streelt. En de tong. Zeker, mooi gezegd, oude woordkunstenaar. Dit programma is een samenwerking tussen het Centrum voor Groningse Taal en Cultuur en Forum Grun. Precies. Het is eigenlijk een soort pruiverij, zeg maar, van alles wat er in stad en omland geschilderd, gezongen, gesproken, gekookt wordt. Het is een stroes vuurjosblom. Ja, ik heb geen flauw idee wat dat betekent. Het klinkt mooi. Ik heb geen flauw idee. Maar dan hebben we onze stadsdichter. Hij heeft het spits afgebeten. Hoe is het om stadsdichter te zijn? Ja, heel goed. Het voelt echt top. Jij wilde het ook heel graag. Ja, en al heel lang. En het is gelukt. Zeker, zeker. Dan moet je dus gelegenheidsgedichten schrijven. Yes. Zou jij deze hele dag een beetje willen volgen? Kijk maar, luister en mok er even een samenvattend afsluitend gedicht. Ga ik me eerst even onderdompelen in de gunnige taal? Duidelijk. Gunnige tol en dan kom ik bij je terug. Tot Deal? straks. Dus gaan. Maar dan loop ik door, want ik gooi hier naar de Nok. Dat is het restaurant in de Nok van het gebouw van Forum. En door is Bart Blikman, de souschef van Nok, een grunnige gerechtje aan het mokken. Dag Bart. Ah, mooi Arno. Mooi. Als wel. Ja, zeker. Met die ook. Zeker, zeker. Wat bist u aan het mokken, jongen? Ik ben even bezig met een gerechtje. Varkensboekspek. Boekspek. Ja, die heb ik even langzaam gegaard. Lekker sous vide. Vannacht. Vannacht. Ja, een stukje slow cooking als het ware, zoals we dat noemen. Ja. Dan blijft hij mooi sappig. Maar- Smaken blijven mooi behouden. Maar hoe lang? De hele nacht? Ik heb hem er gisteren om 5 uur in gedaan en ik heb hem er om 8 uur vanochtend uitgehaald. Dus ja, wel een redelijke poos. Dat is behoorlijk lang, ja. Ja, toch? En wat ga je daarmee maken? Nou, het is een mooi stukje buikspek uit Groningen, omdat we nou ook dag van de Gunningen 12 Van de Waddenvarkens? Van de Waddenvarkens, ja, uit Huizenmeen. Die heb ik zondag hem zelf opgehaald. En nou ja, een mooi varkentje bestaat er niet. Hartstikke mooi leven natuurlijk. En nou ja, daar werken wij ook graag mee. Heb ik natuurlijk nog wat Gronings, mooie zoutkamper granaaltjes. Wil ik er een bij presenteren, die komen in de saus. Genoord. Witte boter, granaal, ja. Mooie witte botersaus. Die Met zit tomaat, hierin. bieslook, die is nou lekker aan het reduceren. Moet wat? nog eventjes een beetje. Aan het reduceren. Reduceren, ja, een beetje een duur woord voor inkoken. Oh. Ja. En wat ben dit voor kleine bolletjes? Mosterdzaadjes, die zijn hem rustig aan pocheren. Die ben nogal hard als je het Pocheren? pocheren. Eigenlijk net iets onder de kook. Ik kook ze niet, maar ik ben ze eigenlijk rustig aan pocheren. Juist. En dat alles leidt tot Tot een gerecht met een noem of nooit? een gerecht. Met wat, sorry? Heeft het een naam? Nee, ik heb er geen naam aan gegeven. Het is eigenlijk op zich ook een nieuw gerechtje. We willen wel op de kaart gaan doen, misschien. Moeten we nog even kijken, misschien nog een beetje fine-tunen. Maar het leek ons wel alvast heel leuk om hiermee bezig te gaan. Maar hij komt op de kaart van Nok. Wellicht, ja. Boekspek met genoord. Boekspek met granaat, ja. Mooi. Maar je bent nog even bezig. Ja, ik heb nog wat peterseliewortel in de oven. Die ben ik aan het roosteren. En die ga ik straks doordraaien tot puree. Maar die ben er nog niet gaar, dus die moet ik straks nog even, ik moet die saus nog even afmaken. De buikspek loopt nog af te koelen, voordat ik hem kan snijden. Dus ja. Nou ben ik nog even onderweg van hier helemaal tot beneden in de hal. Ja. Is het dan zo'n beetje kloor? Ja, dat moet wel goed komen. Wat zijn mijn biertje beloofd aan het eind? Dat is de manier om een beetje lekker tempo bij biertje. mij erin te Oh, daar houden. heb ik sowieso wat lekkers bij. Ik heb nog wat eierballetjes liggen. Dan doen we die daar gezellig bij en dan hebben we ook wel tijd om deze even te presenteren, denk ik. Eind van de rit, boekspek met genoord en eierbal. Komt helemaal goed. Zie ik je straks. dan, Arno. Dankjewel Bart. Mooi, mooi. Dan begint nu reizen. Hier, door het gebouw. Alle roltrap maar heel naar beneden. In mooi Forum, Veurmekoor. Ach,
18 uur? 18 uur moet dat gaan. Hoor ik dat nou goed? Oh, wat lang. Hadden we beter gisteren kunnen bestellen. Ja, of als we nou bestellen, dan hebben we het morgenochtend pas. Ja, dan moeten we hier overnachten. Nou, we hebben bed en breakfast zien te krijgen. Ja, dat gaat mooi in de papieren lopen, zeg. Ja, slow cooking. Slow cooking heet dat. Weet je wie ook slow cooker is? Nee. Ons mama. Oh ja, Weet precies, je nog ja. dat we altijd te laat kwamen 's middags Ja. wat van me eten? Ja, dan had ze het nog de avond ervoor opgezet. Ja. Zelfs als mama brood smeerde van in onze broodtrommeltje, was nog een slow cooker. Nou, mooie boel. Hé, en Ja. moeten we die fiets nou ook op slot zetten? Ja, dat weet ik niet. Er is hier ook nergens een fietsenstalling te vinden, hè? Ze zeggen wel eens dat jonge mensen gaan grunnigers meer proeven. Nou, we hebben hier een 16 jaar, uitvlag werden, zit nog op scholen, op knol. Laatste jaar, dat dan weer wel. En zij schrift haar eigen grunniger liedjes. Vorig jaar, dus dan was ze pas 15, had ze met haar eigen liedje de jury en de publieksprijs wonnen van het Grunniger Liedjesfestival. Tekst en muziek zelf mokt. Het nummer gaat ze ook vandoor hier in Mooi Forum Veurmekoor voor ons hier op 8e verdieping van het Forum zingen. Ken ik die weer? Josien Bakker. De dagen, de nachten, dwolken en minus voorbij. De stilte, de gedachten. Ik raap morgen nooit uit mij. Wanneer komst u nou terug? Het al zo lijkt het. Wanneer ken ik die weer? Morgen ken ik die weer. De klokken, de uren, het gooit snel, maar ook langzaam voorbij. De pijnen, mijn tronen, kwel de snoten in mijn vingers snip. Wanneer komst u nou terug? Het al zo lijkt het. Wanneer ken ik die weer? Morgen ken ik die weer. Wanneer ken ik die weer? Morgen ken ik die weer. Jo, ken ik die weer. Josien Bakker, onthul dein naam. En kom, we gaan naar de volgende roltrap. Slopend lied. Was ik op een stee van hunnig, ik zolderlijn van wol en kamfer wilden. Want hunnig smookt als hunnig, dat wil zeggen zuid als sloop en toegelijks vaals als dood. Het is zomer en het lustert naar kolen. Bewijs me koor terug, naar stee waar licht en lucht ons kleiden, waar dij, waar oosem stoekt in roek van klover. Bij mijn wijten groen knuist. Oren ben nodig om afscheid te nemen. Het is tijd en het lustert naar regen. Rick André dus, onze roltrapdichter. En nu ga ik naar Domi. Klaas Pieterman.
Hij doet zijn dansen onder andere in Groningen. Hij het Bijbel vertoeld, zo met het Bijbelvertolkawaai, daar was toen boos van. En elke nooit kent hem vanzelf van Domi Stoen. Op het moment zeker hem geen rondleidings in Domi Stoen. Nee, dat ken ik omdat er al te gauw te veel mensen zijn. Ja. Dus 2 of 3, dat kon wel. Maar ja, die moet sorteren of... Want de gruit en bluit al wel wat. Ja, Is wat voor dit nou? Domi Stoen en Beung en alle pastorij toen. Nu blijven onder andere op dit moment kerstroos. En dit is polskebloem, narcis in het Gronings. En dit ben live meneerstroon, langkruid in Nederland. En dit blijven bieden hallebulthoes, dat is sneklokje. Ja, sneklokje. En omdat er zo'n vrouw het vuur is, had je ook wel liederke. Die worden alle dag door snijden en gruiden om boven te komen. Of hij had ook wel nokende wiefke. En daar komt er van dat de groene bloren naar die sloe. Kijk, en dit is een dubbele. En dat is een enkele. Dubbele en enkele nokende wiefkes. Ja, als je hem opzoekt in de flora, dan blijkt dat galantes hadden. Maar er ben kwijt nog een soort van. En dat bij narcis net zo. Ik ben ook, kijk, dit is een donkergeel hartje. Ze zijn ook haldagliek en zo. Dus dit zijn stensenplanten, zo. Stensenplanten. Burgblamkes in Goud-Groningers. Burgblamkes. Ja. En is dat een speciaal balkbier van planten uit de Bijbel? Ja, dit zijn planten uit de Bijbel. Wat staan er voor planten in? Van alles. Klemop bijvoorbeeld. En dan heb je bij ons haailoof. Hyacint staat erin. Roos staat er natuurlijk ook in. En dat zijn allemaal planten die in de Bijbel voorkomen? Ja. Ja. En dit is een balk van hortus. We hebben ook een hortus botanicus in staat. Vroeger in Benstad en nu in Hagen. Ja. Maar in ieder geval, dit is van de VU. Die hebben ook een hortus. Juist. Ja. En dit is een hele mooie, hier staan alle stensenplanten in. Nou, en wat Groninger plantennaam betreft, ja, daar ben allemaal hele fraaie namen. Ik vond deze mooi. Ik ben dan weer Laimeneerstroon. Laimeneerstroon. Ja. En er zijn er ook nog gebroken hartjes uit dat. En dat ben Maria of Onze Lieve Vrouw troon. Juist. Hey, deze blauw gruiden in domies toen, ja. bij mensen in toen. Ja. Maar wanneer kan er ook weer wat moois te zijn langs Slootswaal en zo? Gewoon voor ons als we boeten wandelen, dat we wat blamkes zijn. Ja. Nou, als je gaat kijken, dan zou je eerst de diesel aan. Dan komt een peerblauw uit. En als je gaat kijken, dan ben eerst de bloden van Keesblom ben er ook al. En die gaat bij ons Keesblom, omdat als het uitbluid is, hier tikken de ding aan, die valt er waar af. Ja. En dat is net rimkees, dan krijg je ook roggebrood. Maar op andere steden had je honneblom. Dat is ook nog wel even duidelijk. En ik heb wel de indruk dat er in die Slootswaal dat er meer blamkes stonden als jaren geleden. Dat er is meer aandacht voor. Stond minder blom. Stond er minder blom? Nou stond er minder blom. En dan had ook met vrouwen werden die wallen verhuurd. Ja. En dan werden ze of maaid, of ze werden uit de deur gedaan. Ja, vrouwen. Ja. En, voor die is vrouwen wel aan. Ja, precies. Maar toen werd dat gras weer in ieder geval afgevoerd. Ja. En dan, en nou wordt dat dan geklepeld en dan krijg je eiwitrijk grond. En dat wil je nou. En door gruin achtergalon maar brandnegels en keesblom. Juist. Dus zoveel te mooier als de maaid wordt en gras ook afgevoerd wordt, zoveel te diverser is de flora in Slootswaal. En dat is ook nog wel belangrijk om te zeggen. Die Waal, Bermen, dat is ons grootste aaneengesloten natuurgebied. Maar we zijn er geweest. Precies. Dat is maar mooi hem gezegd. Dankjewel, Domi, Geen Klaas dank. Pietema. Ja. Mooi. En van de 6e verdieping, natuur en techniek, gaan we naar de 5e, dat is het filmplein. En door zit, ik zei hem al, David Vroom. Hij is fotograaf. En David heeft samen met Sijas de Groot, dat is een theatermokker, een stichting opricht, Tussenland. En deze stichting heeft van gemeente Grun een hele schiere opdracht gekregen. Wat is de bedoeling? Even oppassen hier. Ze maken van 4 Groninger buurten, namelijk de Weijert, Selwert, Indische buurt De Hoogte en Bijem, een verhaal optekenen. Op een kunstzinnige manier die buurten in beeld brengen. Verhaal en beeld. En uiteindelijk moet dat ook in een soort kraan komen, dat een publicatie voor alle bewoners van die wijken. En David, Bijem hebben jullie inmiddels gehad. Ja, daar zijn we nu mee bezig. Je bent met z'n tweeën die wijk ingegaan Ja. en dan? Ja,
We wisten het ook allemaal niet precies, maar we zijn gewoon eigenlijk gaan dwalen. Dat gebeurt al heel snel in Bijen, dat je aan het dwalen bent, want je verdwaalt heel makkelijk. Ja. Dus ja, je hebt één grote hoofdweg en als je daar eigenlijk van afgaat, nou, dan ben je gewoon verdwaald. Helemaal als je daar één voor het eerst komt. Ik heb begrepen dat ze dat een bloemkoolwijk noemen. Ja, zoals het bij er wordt een ja. bloemkoolwijk genoemd. Ja. We hebben mensen gesproken die bijvoorbeeld, die ontvingen dan visite. En dan was het gewoon 1,5 uur dat mensen te laat kwamen, omdat ze dus Omdat ze iets die konden verdwaald. vinden. Nou, wij waren ook verdwaald en op een gegeven moment liepen we door die wijk om allemaal verhalen op te nemen. En ik ben gaan fotograferen. En toen kwamen we eigenlijk dit tegen. Hutten. Hutten, ja. Nou, dat vinden wij een heel mooi metafoor voor hoe Bijen is. Ja, Eigenlijk je hebt het een aantal karakter foto's van Bijen. meegenomen, Ja. want je hebt meerdere hutten daar gevonden. Precies. En, ja. en waarom is dat een mooie metafoor? Nou ja, Bijen is heel groen en het is een super kinderrijke wijk. Dus Ja. er spelen heel veel kinderen. En niet alleen maar achter de computer, maar ook nog echt buiten. Best wel uniek. Dus nou ja, er is veel groen. En kinderen trekken daar echt in het groen en bouwen daar dus dit soort pareltjes. Nou, dit is dan aan de slootkant en in de tuin van de wijk. Maar bijvoorbeeld deze hut is echt in het Bijenbos. Dus daar bouwen mensen, of die kinderen dus hun eigen huis eigenlijk. Dus ja, dat vonden wij een heel mooi metafoor waar alles in terugkomt. Want je denkt dat dat ook in Bijen beduidend meer gebeurt. Ja, absoluut. Laat maar zien wat je nog Zeker, meer hebt zeker, dan in andere zeker, ja, wijken. absoluut, absoluut. Aha, dus de hutten zijn voor jullie, die geven het gevoel van Bijen weer, Ja, de identiteit van Bijen. De kinderen hebben een drang op een dak boven hun hoofd. En dat gaan ze dan ook echt gewoon Zelf bouwen. een hut bouwen, een huis eigenlijk. Laat je nog wat meer zien? Die Ja, bedrijven? dit is bijvoorbeeld deze kwamen we tegen. Hier werden we bijna een beetje ongemakkelijk, omdat we dachten, hier slaapt iemand in. Hier zou Omdat inderdaad bijna een soort van zwerver kunnen bivakeren. een professionele hut zou je het bijna kunnen noemen. En deze vonden we heel mooi, omdat die zo in het Bijenbos helemaal opgaat. Gaat Dus erop we in de vonden- omgeving. Ja, Ja. dat vonden we ook mooi. We gaan er even snel doorheen. En dit, ja, ik weet niet, bijna een soort van vogelnest of zo. Net als vogels, die gaan ook alles verzamelen en die bouwen daar hun nest. Dat vond ik hier ook bij dit beeld. Ja. Dat alles, ja, een soort van eigen plek gaan maken. En hier zie je de huizen. Deze staat in de context van alle woningen, of een paar woningen van Bijen. En toen denken we, nou ja, wat die grote mensen kunnen, dat kunnen wij ook, dachten die kinderen. Nou, toen hebben ze hier zelf een hut gemaakt. Het is wel grappig. Ik bouwde als kind ook veel hutten inderdaad. Maar dat er in Bijen zoveel stond, had ik niet Ja, verwacht. dat is echt heel nog een paar, typerend want van we moeten door de tijd heen. Dus we Nou, vliegen deze door hier dit zie je ook programma. weer dat je... Hetzelfde. Ja, en dan een huizen van lantaarnpaal Bijen. of een soort van een Erbij paal gehaald. die wordt erbij gehaald. Ja. Dus ja, kinderen zijn ook heel creatief. En dat komt helemaal ook terug in zo'n hut eigenlijk. Ja. Als je dat hier dan ziet. Mooi. Ook best wel professioneel. En dan hier allemaal van die stokjes. Je Als heeft een eigen pad oprit, zo. Ja, oprijlaan precies, richting de hut. Ja. Ja. Er zitten allemaal hele mooie symbolieken zitten erin. Ach, hier zijn ze er zelf ingeklommen. Ja. Mooi. Ja, en het gaat dus ook over de openbare ruimte. Want die kinderen kleden eigenlijk de openbare ruimte aan met hutten. En dat is zie je prachtig. vooral. Dus dat je kan zie heel veel schommels of voetbalveldjes maken. Maar als je kinderen eigenlijk alleen gewoon groen geeft, dan doen ze dit. redden ze zichzelf. Ja, wel. dan bouwen ze gewoon een huis. Dat is bij hem. Ja. Geen wipkip, maar hutten. Ja. Nog één? Precies, ja, dit is Oh. de laatste. En hier zie je dus eigenlijk letterlijk dat ze de openbare ruimte de slingers ophangen. Dus met de hutten. Hij is versierd. Ja, versier je eigenlijk de wijk. Jij hebt de foto's gemaakt. Ja. Zij loopt met jou mee. Jullie lopen samen. Hij gaat de verhalen daarachter Hij schrijven. doet de interviews. Dat wordt in een soort krant uiteindelijk Ja, uitgegeven. in de publicatie en dat geven we dan weer terug aan de wijk en de bewoners. En jullie gaan daarna ook nog 3 andere wijken. Buurt, Ja, in klopt. Grunnig door. Ja, David, veel succes en dankjewel. ja dankjewel. Hoi. Oké, fijne dag. En misschien ook aardig om even te vermelden dat alle andere foto's die je tijdens dit programma in Forum Groningen ziet hangen, zijn ook allemaal van ditzelfde, zijn foto's van David, zijn van ditzelfde project. Delfziel is ook mooi. Ja, prachtig. Hè? Dit is een fotoserie dat we met mama in de stad waren. Kijk, de Hoofdstraat met al die rolluiken. Och, Mooi, hè? kijk, Ja. kijk jongen, in het aquarium. Ja. Daar voelden ze zich als een vis in het water met al dat vocht in de benen. Ja, ook hier, kijk, op de dijk. Oh, dat was mooi, hè? Dat hadden we zo... Dan was net of ze het Eems Hotel zo in het water duwt. Zo, weet je? Wat een prachtig gebouw Ja, is dat toch? goed, hè? Ja, leuk, hè? Och, en kijk, hier probeert ze windmolen na te poetsen met een COPD-long. Ja, leuk, hè? Mooie foto's, toch? Zeg, ben al die foto's eigenlijk zwart-wit? Nee, ik had er wel een kleurenrolletje in. Maar ja, Delfzijl, hè? Het is
36 dag van de Grunnige tol. En dat is natuurlijk hartstikke mooi. Maar ik spreek ook een hele hoop mensen die Gronings niet zo goed kunnen verstaan. En dan kan er soms wel eens een beetje verwarring ontstaan. Hier zijn een paar voorbeelden. Ede Staal zingt over genoot. En mensen denken soms dat hij zingt genot. Die verwarring is op zich ook wel een beetje begrijpelijk. Want genoot eten is genot. En dan ben je bij de beesten te blijven. Een mug noemt een vlieg een mug. Maar ik noem een mug ook wel eens een neefje. Maar dan denken mensen dat ik het over mijn neef Kevin heb. En als ik bijvoorbeeld een keer bij wat mensen op visite ben en ik vraag om een klokje, dan zeggen ze mij hoe laat het is. Maar als ik zou willen weten hoe laat het is, dan vraag ik wel, is de tijd voor mij? Maar dan kijkt de vrouw me natuurlijk weer boos aan en mijn neef Kevin me lachen. En door wat tijd en klokjes, dan zeg ik, oh, ik ben doen. En dan vraag ik de mensen, wat ben je aan het doen? En dan zeg ik ben doen aan het doen. Heel verwarrend allemaal. Maar Gronings leren maakt je slim en stoer, maar Gronings leren is ook slim stoer. Het is een geboren Fries en zijn pa was Rotterdammer, maar sinds zijn studententijd in de stad was hij nooit meer uit Grun weg te sloog. Dus je zou kunnen zeggen, toch nog gauw terechtkomen. Ik ken hem al vanaf bibliotheek op Vismarkt. Hij is misschien wel de bekendste bibliothecaris van Grun. De afdeling Groningen-Ghana, daar bist u wat die boos van wist. Alsjeblieft. Douwe van der Bijl. Dik 25 jaar. Zo is dat. En elke nou die kent hij ook van Douwe serveert. Ook nog, deed Ja. ik ook nog. Dat was het leukste, dat doe ik nu ook weer eventjes in. We doen even een mini Douwe serveert. Zo is dat. Want? Ik begin gewoon. Ja, Tom. En als je vragen hebt, hoor ik het wel. Ik begin met een non-fictie. Stadjespaleizen, de Amsterdamse school in de stad Groningen. Uitgave van boekwerk. Nou, dames en heren, de Amsterdamse school. Een prachtig bladerboek van allerlei mogelijke vormen van Amsterdamse school in de stad Groningen. Oosterpark en Korrewegwijk. Als je gaat wandelen, dit boek ter voorbereiding. Alleen nog moet starten. Het staat. Ben je een Vera-fan, Arno? Ja, was ik wel. Ja, Was jij? Nou, dit is, jongen, Ja, Willem ik heb de- Colvoort, 30 jaar, Vera-posters. Uitgave, uitgeverij Passage. Dit is ook weer voor de muziekliefhebbers een prachtig bladerboek. En dat is gewoon een schitterende teksten voor onder andere Bill Mensema. Je bladert erin, je gaat weer wat herinneringen ophalen. God ja, die band was er ook. En zoals het hoort, een mooi register erbij. Dus je kunt hier alle bandjes opzoeken die je ooit hebt In het bezocht. Groningen Museum hebben we ook affiches. Hij heeft gehangen. affiches gehangen voor vorig jaar. Prachtig mooi bladerboek voor muziekliefhebber. Een must voor de fans van Vera. Dan hebben we gehad de prijs voor het beste Groninger boek van dit jaar. Emiel Hakkenes, Gas, het verhaal van een Nederlandse bodemschap. Uitgave Thomas Rapp. Wat het bijzonder is aan dit boek is dat hij aan de hand van de hoofdrolspelers die door de jaren heen, het begin vorige eeuw, een rol hebben gespeeld in het gasdossier, waar die schurken van Holland ons gas uit de grond hebben gehaald. Allemaal aan de hand van hoofdpersonen krijg je een prachtige inkijk hoe zich dat allemaal ontwikkeld heeft, waarom het ontstaan is, hoe het gegaan is. Dit boek moet ieder lezen die met gas te maken heeft. En vooral de leden van de enquêtecommissie van de Tweede Kamer. Verplichte kost. Verplichte lezen. kost. En dat is dus de winnaar van het beste Grunnige Bouk non-fictie. Non-fictie. Juist. Je zat ook in de jury. Ik zat in de jury. Ik stond het er volkomen mee eens. Mooi. Heb ik hier 4 fictieboeken. Ik begin met een Groningstalig boek. Er verschijnt niet zoveel Groningstalig literatuur jaarlijks. Zeker niet voor jongeren. Maar wat nou verschenen is vorig jaar Ingeborg Nienhuis, Schoen of de Vorende Zoltkamper, uitgever van Stichting Groninger Bouk. Dit is een ontzettend leuk verhaal over een jongen uit Zoutkamp, Hades. Hij is opgegroeid in een beschermde omgeving, denkt ja dit is mijn wereld, zo gaat het. Maar ja, de wereld verandert. Moeder loopt weg, omstandigheden veranderen. Hij komt andere mensen tegen. Een ontwikkelingsroman, nou wat is het? 80 pagina's, maar een prachtig mooi boek. Denkt in Gronings lezen moeilijk, helemaal niet. Gewoon beginnen met hardop lezen en je bent er in een paar dagen doorheen. Enig minpuntje moet gezegd worden en dan pak ik dit boek erbij, vormgeving. Had hier nou iets meer aandacht aan gegeven? Want dit, moest kijken, Lambert Canisius, Voos, ja. Lambert Voos. Geweldig. Prachtig vormgegeven. Was ook genomineerd. Was ook genomineerd en terecht. Uitgever AFDH. Prachtig mooi vormgegeven. Ik las dit. Nou, Lambert Voos, jongen, die grijp je bij de donder. Dat gaat over een oud-oom van hem. Die heeft de Tweede Wereldoorlog gemaakt. Eigenlijk een foute keuze. Wat die man meemaakt in Duitsland en aan het Oostfront. Hij schrijft het bam, bam, bam.
Je begint eraan en het laat je niet meer los. Deed mij heel erg denken aan Montaigne van Dirk Aylt Kooijman. Kun je het nog herinneren? Jazeker. Jaren geleden ook zo'n boek waarvan je dacht, potverdorie, dit hoort ook bij de Tweede Wereldoorlog. Deze komt op je lijstje. Deze moet je Lammerfoos. lezen. Ik kijk heel erg uit naar zijn derde boek. En dat was nog niet eens de winnaar van de beste grunnige boek. Dus, Daar komen we nu aan. Aha. De tussenzus, Vincent Kortman. Dit is een debuut. Het gaat over een jongen, Tommy Boezeman. En die heeft een halfzus, Cleo. En die, ja, het is een familiedrama. Het schuurt, maar het is een geweldig mooie, laconieke stijl geschreven. Het is een intens drama. Het eindigt in de stad Schouwburg. Dat je echt denkt van, wat zal er gebeuren? Ik ga het niet verklappen. Nee. Maar de stijl waarin hij schrijft, ontzettend leuk. Deze man moeten we in de gaten houden. Lovende recensie Vincent kreeg hij voor Kortman, hartstikke goed. Ja, winnaar van het beste Groninger boek fictie. En dan heb ik nog als allerlaatste In 10 seconden. de winnaar van Gronings Schrijftalent. Wedstrijd georganiseerd door het Groninger Forum. Over de liefde en de zee. Jan de Kort. Een wedstrijd voor lui die zelf boeken uitgeven. Wordt beoordeeld door een jury. En dit is de winnaar voor dit jaar. Douwe serveert. Het is jammer dat je nooit meer in de bibliotheek werkt, want we missen het programma. Arno, lees feestelijk, groei geestelijk. Lees feestelijk, groei geestelijk. Mooi forum, Veubekoor, dat is dit programma. En het is een samenwerking tussen het Centrum voor de Groningse Tol en Cultuur en Forum Grun. Die ook elk jaar de Dag van de Grunnige Tol organiseert. Nou, dat kent dit jaar niet in verband met corona. Dit is een soort vervanger daarvan, meertmond, dialectmond. Maar er is al besloten dat de Dag van de Grunnige Tol gaat in september of oktober plaatsvinden. Dus Holtnijs en de Goten. Kijk, Myron, die is druk bezig met zijn gedicht. Die verpest je ogen, jongen. Zo. Oh, ja. Goeie. Ja. En het Centrum voor Grunnige Tol en Cultuur organiseert nog veel meer, wil ik zeggen. Maar... Wie is dat dan? Hé, dat is een nieuwe stadsdichter. Dat is Myron Hamming. Nieuwe stadsdichter? Ja. En wat is er daar aan doen dan? Nou ja, wat doen dichters? Dichten, schrijven. Hij is natuurlijk dat gedicht in het Gronings aan het vertalen. Welk Van gedicht? spoken words. Welk gedicht? Spoken words. Spoken word? Ja, met Biden. Nee, hij is alleen, ja. Nee, B. Biden. Oh, Joe Biden. Ja. Oh, van het weggie, van Ja, met die Groningse naam. Amanda. Precies. Gaat hij dat vertalen? Dat vind ik niet kunnen. Waarom niet? Nou, dat is toch een man? Oh, wat geeft dat nou toch? Zou het een van Hamming wezen uit Garnwerd? Waar was ik? Oh ja, wat doet het Centrum voor Grunnige Tol en Cultuur nog meer? Behalve dit programma en de Dag voor de Grunnige Tol. Nou, bijvoorbeeld online cursus Grunners. Dat ken momenteel natuurlijk nooit fysiek vanzelf. Dus binnen online cursussen voor elke een dat Grunners wil leren proeven. Voor beginners, voor gevorderden, elk en een. Er is ook nog een samenwerking met het onderwijs. Er is al een lespakket voor het middelbaar onderwijs. En er is al een lespakket in de MOOC voor het leger onderwijs. Voor kinderen van de legerschool is er bovendien een buusbouwtje. Dat is ook zo mooi. Dat is zo'n soort van, vrouw had je daar wel een hoe en wat in Spaans en zo. Dat als je op reis ging, dat je in Spaans vroeg een keer, heb je condooms bij je. Of zoiets. Maar dat dan in het Grunnigers en voor kinderen dus. En verder is er een samenwerking met de universiteit, met de RUG. En dat komt gauw goed, want ik ga ook proten hier zo in het Media Lab met een professor Dr. Jenny van Doorn. Zij is van de faculteit Economie en Bedrijfskunde en ze heeft een Gronings protende robot. Mooi. Mooi. Dag Jenny. Een Gronings protende robot, daar ben je aan het ontwikkelen Ja, eigenlijk, daar hè? zijn we mee bezig, ja. Waarom? Nou, waarom? Ik ben dus bezig met het onderzoek naar robots in de dienstverlening. En zorg is natuurlijk een hele belangrijke dienstverleningssector. En ik ben één keer met een robot in een bejaardentehuis geweest in Emmen voor een veldonderzoek. En dan zag ik dus dat de mensen veel beter interageerden met de verplegende die gewoon een lokale dialect sprak, dan met de robot die Nederlands sprak. En op een gegeven moment ging die over in Vlaams. En toen die robot ineens begon een liedje in het Vlaams te doen, toen merkte je echt van, nou, er was een soort van irritatie in de ruimte. En toen dacht ik van ja, als je technologie aanbiedt, moet je er wel voor zorgen dat het aansluit bij de belevingswereld van je cliënten. Van je cliënten. Want dat is het. En dat is dan vaak niet Nederlands, maar een dialect zoals Gronings. En is dat lastig? Want hij moet dus geprogrammeerd worden. Sorry,
je moet het leren, maar hij moet dus geprogrammeerd worden om Hij moest geprogrammeerd worden, ja. Dat betekent dat je gewoon de hele Katerlaan hebt ingevoerd op zijn harde schijf? Of... Nou ja, bijna. Nou, wat je doet is, je werkt met zogenaamde spraakdonoren. En die spreken dan uren en uren tekst in. En daarvan ontwikkel je een text-to-speech systeem, waar je dan gewoon tekst in kunt geven. En dan wordt het zeg maar door het text-to-speech systeem wordt het dan uitgegeven en dan moet het op de robot. Dus het is en echt... op een gegeven moment kun je dus daadwerkelijk met hem in gesprek gaan, want hij herkent de dingen die jij zegt. En dan... Nou nee, zover zijn we met het Gronings nog niet, want dan moeten we nog meer data verzamelen. Maar ik ben nu in een fase dat ik kijk van, goh, helpt het? Levert het echt wat op? Wordt het daarvan beter, de zorg en hoe mensen zeg maar, met technologie interageren? En dan kunnen we de volgende stap nemen dat je echt zoals met je telefoon, met je Siri, met de robot ook in het Gronings kunt praten. En dit is hem. En dit is hem. Mooi. Mooi, hoe is het? In de rode tijden. Vind je ook nooit de hele tijden staan te houden? Ja, bij de rode tijden, ja. Waar komst u voort? Ik ben geboren en getogen in Japan. Later ben ik langs Frankrijk. Moet ik nog een tijdje vastzitten vanwege corona. Naar Nederland verroest. Naar Nederland verroest. Nou, ja, nog Grun bent u zelfs verroest. Wat vindt u van Grun? Grun is de mooiste stad van Nederland. Er gaat niks boven Grun. Veel Oud-Forum is een heel mooi gebouw. Vindt het ook nooit? Ja, absoluut. Ja. Een schitterend gebouw, zeker. Zeker, ja. Wat kist u zoal? Ik ken Grun als sproten in Nederlands. Want nou wel nog oefenen. Geen open, de lief van Noordouw. Zou ik dat even zo in horen? Een van Noordouw? Dat is... Ja. Oh, ja. Nou, knap. Dat een grunniger olifant, mag je wel zeggen. Als met waak, is er wel een boom? Ik heb nog geen boom. Maar wat me heel leuk lijkt, is om in de zorg te waken gewoon. Om in de zorg te waken gewoon. Hij proot wel mooi grunnigs, om in de zorg te waken gewoon. Ja. En door is ook eigenlijk voor beduid, toch? Ja, en het voordeel van zo'n robot is natuurlijk dat je er heel veel talen op kunt zetten. Dus we doen het nu met het Gronings. Maar ja, je hebt natuurlijk ook mensen die niet daar wonen waar ze geboren zijn. En dan is het ook handig dat je dan ook een vreemde taal erop kunt zetten. Of misschien zelfs een vreemd dialect. En dat is denk ik het grootste voordeel van technologie. Dat het gewoon flexibeler is dan als je gewoon alleen maar een Gronings sprekende inhuurt, bijvoorbeeld voor de zorg. En het is natuurlijk ook bedoeld, bedenk ik mij nu, je had dat vroeger ook met mensen die emigreerden vanuit Nederland bijvoorbeeld naar Canada of zo. Ja. Als ze oud werden... Ja. Ik weet dat je aan op is, maar wijst toch wel hou of ik heet? Repelsteeltje? Nee. Bidi. Ook niet. Engelien. Ook niet. Wijst wat? Moet ik er maar een prijs vroeg van? Moet ik er maar een prijs vroeg van? Ja, dat kunnen we dan. Dat is een leuk idee. Ja, maar hij moet nog een naam. Dus. Ze moet nog een naam, eigenlijk, hè, met het ja, stemmetje. het is een vrouwenstem, dus ik zou wel zij zeggen. Een beetje leuke Groningse vrouwennaam voor deze robot. Dat is heel leuk. Stuur een mailtje met een leuke Groningse vrouwennaam naar het adres dat ongetwijfeld nu in beeld verschijnt. En voor de leukste naam is er een prijs, namelijk Jenny. Een pakket met Gunninger producten. Dat is de enige Gunningse woord wat ik kan. Een pakket. Prijs is een pakket met grunnige producten en dan is toen mooi enorm. Nou, hoe likt die dat? Dat liep me goud, Mion. Wel, ook mooi grunnig gesproot is mijn volgende gast, Riens Faber. Alleen, je verstoort hem nooit, want hij proot met zijn handen. Mooi meer. Of hij proot met zijn kip. Ik proot met mijn kip. Hen Engelien. Ja, klopt. En Hen Engelien proot ook mooi grunnig. Hen Engelien, ik kan heel Gronings praten. En ik praat minder goed Gronings. En ik zei, hij proot met zijn handen, want je bent ook nog gebarentolk. Ja, ik werk met dove mensen. Ik werk met dove mensen en dus ik kan gebarentaal, ja. Maar Hen Engelien, het is een boek dat je geschreven hebt. Het verhaal draag je ook voor. Het is een theatervoorstelling voor kinderen. Voor kinderen, ja, klopt. Maar dat gebruik je dus eigenlijk helemaal niet bij dat werk, omdat je met dove mensen werkt? Nee, dat is volledig daarnaast. Maar ja, Gronings is natuurlijk, het Neder-Saxisch is erkend als taal. Ja. En daarmee het Gronings ook. Maar wat heel bijzonder is het afgelopen jaar is gebarentaal ook erkend als taal. Het is hot, hè?
Het is helemaal hot and happening door Irma, hè? Irma Sluis. Ja, maar het heeft wel een boost gegeven in de gebaren. En jij kunt dat dus ook, jij kunt gebarentaal, maar je noemt jezelf geen gebarentolk. Dat is ik ben geen tolk. Tolk, dan moet je heel snel kunnen gebaren en dan moet je echt datgene wat de ander zegt, moet je net zo snel kunnen gebaren. Kun je mij eens wat eenvoudige dingen leren? Nou ja, we doen zo meteen een liedje. Misschien is het wel leuk als jij onze Irma bent. Is dat... Ik ben met liefde Irma. En jullie liedje, dat komt wel weer uit de voorstelling? Dat komt uit de voorstelling. En dat liedje, dat heet een klein liedje. En er komen allemaal dieren erin voor. En dat zijn een stuk of 6, 7 dieren. Nou, dat moet je kunnen. Ja, Kom maar door. Kom maar door. Een koe. Een koe, die is makkelijk aan. Koe. Een paard. Paard. Een zwijn. Een zwijn. Een schaap. Een schaap. Een aap. Aap. Een konijn. Konijn. Een haas. Een haas. Een duif. Een duif. Een duif, ja. Top, ja. En een muis. Heb je ze? Uit de voorstelling van Hen Engelien, Riens Faber op gitaar, Jorgen Middel. Hartelijk welkom. Ik ben Irma. Een koe is een kou en een paard een peert. Het komt al goud, hest al wat leert. Een varken is een zwien en een schaap een schoop. Loop me roden, aap is op. Er is een heel klein landje hier in het noorden. Om van te leren groeniger worden. Een konijn is een knie en een haas een hoos. Best groeniger tol, al oordig de boos. Een duif is een doef en een muis een moes. Elk en ooit brood straks Groningers toes. Er is een heel klein landje hier in het noorden. Om van te leren groeniger worden. Groeniger worden. Groeniger worden. En een beetje geboortentol. En hoe zeg je dankjewel in gebarentaal? Dankjewel. Grieze zee. Ze zee dat wie in leegte woon. Dat wind de loggen zomaar aans. Ze zee dat wie een zonne grieze zee. Als koren geel en dieken ons omarm. Grieze zee, zee ze. En ze verwachten een ijsverkoper op het sliek. Onze tweede roltrapdichter, Fieke Gosselo. Dit is rechtbankjuriste. Maar ze is dus ook schrijver van verhalen, columns bij Radio Noord. Een roman, ze is met de tweede bezig. En gedichten dus. Waar gaat hij langzaam, hè? Ja, hij ging opeens wat langzaam. Hij is in de trage stand gegaan. Je had het hele boek wel voor kunnen lezen. Fieke Gosselaar, dus. Ja. En weer een eindje verder naar beneden in dit prachtige gebouw. Naar Harm Naaier. Bijzonder man, veelzijdig man. Hij is theatermokker, hij ontwerpt decors en hij had een plan voor een openluchttheater midden in de contraien van de aardbevings. Vanaf nu te noemen aardbevingsgebied. De Barst heet dat openluchttheater. Dit is hem. Straks ga je er alles over vertellen. Okay. Maar we willen eerst even kennis maken. Wel het Harm Naaier. Wat is toen metgenomen? Wat is dat? Ja, ik ben decorontwerper. Een beetje ruimtelijk ontwerper. Dus dit is een decor, dat is een beetje ruimtelijk en dat is eigenlijk borden, zeg maar. Moet je alle drie bij langs komen? Ja? Ja. Oké. Zal ik hier Decor. beginnen? Dit Dit is een maquette van een voorstelling die ik mocht hebben in Marburg in Duitsland. Staatstheater in Marburg. Ook voor dat gezelschap, voor het Staatstheater? Ja. En er is een stuk van Bertolt Brecht, Arturo Oei, de grote gangstershow. Ja. En die gangster stond voor Hitler, Göring, Goebbels, de opkomst van Derde Rijk, zeg maar. En
Nou ja, zoals zuster bent allemaal bureaus. De huile toneel stond vol met bureaus. De bureaus stonden voor de politiek, zeg maar. En het vlak beneden, zeg maar, het benedenvlak, doe ik eerst nog allemaal lopen. Maar hier wordt steeds wiebeliger. Zoveel het hoger als komt, zoveel spannender wordt het. En... Mooi. En dit is de maquette, maar dit is dus ook echt, dit is gebouwd, dit is het stuk gespeeld ja, zeker. in Marburg. Het is een paar jaar geleden, nou 3, 5 jaar geleden, geloof ik inmiddels alweer. Mooie opdracht. Ja. Ja, en ik probeer altijd een connectie te leggen met de stad. En dat was heel bijzonder, want ik loop door de stad en ik kom door in een grote kerk en ik denk, jeetje, wat is dit hier? Een heel duister hoekje met 2 grote groben. En Paul Hindenburg speelt natuurlijk een grote rol in dit stuk. Dat was de Rijkskanselier voor Hitler. Ja. Eigenlijk die had hem eigenlijk in het zorrel om. En nou ja, de verschillende meningen nog wel een beetje over. Maar goed, ik kwam er dus achter dat die Paul Hindenburg in de kerken in Marburg ligt begraven. Toen dacht ik van, hoe kan dit en dit is een eervol plekje. Ja, en dat is een beetje toeval niet. Dus toen heb ik gekeken hoe dat staat. Maar Hitler had hem begraven in het Tannenberg-monument in Berlijn. En dat is in 1944 is dat gebombardeerd, maar toen hadden ze hem er al uitgehaald. En hij heeft hem een polmol verpoot, zeg maar, in Berlijn. Dat ze dachten van, waar moeten we in godsnaam mee in? Maar ze wilden hem eigenlijk nooit meer boeten begroten. En toen hebben ze hem op nacht, hebben ze alle snelwegen afgezet. Ze hebben heel Marburg hebben ze afgezet. En hebben ze hem s'nachts door in de kerken, in een duister hoekje. Want ze waren natuurlijk bang dat het een soort bedevaartsoord zou worden. En toen is hem van. En ik heb hem gevonden. En nu wordt elke avond, oh jee, dat wordt een bedevaart. En toen hebben we hem in het stuk, zeg maar, dat stuk vertolkt. Ja, begrijp ik. Ja. Tweede. Ja, dat is een beetje een Gronings verhaal. Kist het wel van Vioren en zo, dan komen al dat soort verhalen in huis naar boven. En ik dacht van, eigenlijk moet ik die verhalen eens een keer visualiseren, was wel. En eigenlijk is dat het verhaal van mijn opa, die woonde eigenlijk in Weenderveld, bij Vlagtwedde is dat in de buurt. En toen had de vrouw nog die noodbeplicht. En de noodbeplicht houdt in dat als er iemand kwam te overlijden, dan moest de beide buurman, die moesten dan de overledene in de kist mogen, zeg maar. Dat was gewoon gebruik. Dus op een dag komt de andere buurman van mijn opa, die komt bij hem en zegt, nou ook wat. Ja, vertel. Ja, Potje is overleden. En hij zegt van, ja, nou ja, nou moet het wel gebeuren. Maar hij zei, ik ben nog geen held in. En ja, hoe gaan we dat aanpakken? Nou ja, mijn opa zei, laten we vanavond maar in gaan en dan ik bedenk wel wat. Dus zei er zo om zin. En mijn opa had een plan bedacht. Dat de familie die zal in de keuken, zeg maar. En dan zullen zij in de voorkamer de overledene in de kist maken. Nou ja, zo gezegd, zo gedaan. Dat de familie zat in de keuken. En mijn opa zei, wat we doen? We doen het licht de buurt. Dan hoeven we de beide nooit naar te kijken en is het nooit zo spannend. Nou ja, dat was een goud plan natuurlijk. Dus zij hem de overledene in de kist maakt, deksel erop. En toen de familie rouw, en zei van, god, moet luisteren, het is klaar, je kan kijken. Nou, afscheid nemen. Ja, afscheid nemen. Dus de familie die kwam in de voorkamer en zei het licht aan. En de familie kijkt door het roompje en links een dikke teun voor het roompje. Zo is je fout. Zo is je fout, ja. Dus je had hem de verkeerde om ingelegd. Dat is een mooi verhaal. Ja. Dit is eigenlijk alles in één. Dit moet, je kunt er nog nooit zo heel veel over vertellen, maar het is een plan, het is een idee. Ja. Nu is het de baast. Het moet een groot openluchttheater worden, maar er moet nog veel meer mee gebeuren. En nou ja, het moet een soort monument, voor mij is het een soort monument voor het hele aardbevingsgebeuren, zeg maar. En het is in eerste instantie is het een openluchttheater, zo heb ik het ook bedacht. En met wel ambities van 5000 man, zeg maar. Maar goed, dat kan natuurlijk een heel park worden. En het is nou zo dat ze een advies hebben afgegeven, de touwkomst. Ja, door even het plan in Duits. Ja. En het advies is dat we dit moeten gewoon onderzoeken om het samen met het aardbevingsbelevingscentrum, om er een groot ding van te maken, zeg maar. Dat ben je nou nog aan het onderzoeken? Of dat, nou, er komt nou dus een haalbaarheidsonderzoek om te kijken van, god, zal het allemaal lukken. Maar het is natuurlijk een geweldige vliegwiel voor de hele economie in het hele gebied. Ik hoop dat deur gaat. Ik hoop het ook. Maar toen zei ze van tevoren dat ik ken er eigenlijk nog niks over zeggen, want eerst moeten we dat onderzoek afwachten. Precies. Nou, ja. Dan wachten we daarop. Zullen we doorweg? Ja, Harm. Kom weer. Dankjewel. Oké. Mooie verhaal. Mooi. En daarmee kom ik zeker moost. Ja, ik ben beneden. Ik ben in de hal van het forum en ik gooi nog nooit naar boeken. Het is nog nooit klaar, want ze hebben me aan het begin van dit programma een biertje beloofd. En door vanmorgen doorzoot in de houken die wokkeltrap op. Door de newsroom. Door zit er met bier. Dus ik ga daar op. Wokkeltrap.
Hey Myron. Nog druk aan het waken, jong. Zeg, dat was nou een goed idee, zeg, van die haarnaaier. Dat hadden wij ook moeten bedenken. Wat dan? Nou ja, gewoon een plannetje, weet je wel, voor de toekomst. Oh, een voor plan. dat project toekomst. Oh, zoals mijn plan over die fietsenrekken. Ja, nou, dat was hartstikke mooi geweest. Ja, maar we staan hier maar een beetje met die fiets. En we hebben nog geen koffie en niks Ja, gehad, die man. fiets We hebben- overal die fiets mee naartoe. En terwijl je hier omheen allemaal plein hebt en geen fietsenrek te zien. Geen fietsenrek te zien. Geen fietsenrek te zien. Weet je wat, ik ga een plan schrijven voor die toekomst. En als jij dan zo'n... Dan maak ik zo'n maquette van paperclips. Van paperclips. En dat leveren wij dan in. Ja, goed zo. Maar ja, daar hebben we nou niks aan. We moeten eerst die fiets nog Ja, even maar dan nemen we meenemen, die ja. fietsen maar weer mee. Ja. Dat kan niet anders, Ja, toch? precies. Nou, we moeten de eerste verdieping, hè, geloof ik. wacht Oké, even, ja. Ga even een beetje opzij, dan kan ik er ook nog bij. Maar jij Ja, hebt die ja, doe maar. fietstas, Ja. dan zitten we daar weer mee. Ja, doe maar. Nou, Wacht even, hoor. Ja, ja. Ho, ja, Is goed, ja, ga jij maar eerst. Ja, ik zit erin. Druk jij op het knopje. Ja. Dat is te klein, dan kan hier geen Wacht even, scootmobiel wacht even, in, ja, man. Wist je wacht. dat niet? Wat Oh, gaan wacht doen, ja. even. Ja. Maar goed, hebben we zo'n plan gaan schrijven. Doe maar dicht. Doe niet. En hier in de newsroom heb ik afgesproken met Mike van Heert. Bier. Eerst even kijken wat ik daar hoor. Dit is de Rabozaal. Oh, kijk. Daar ga ik straks ook nog even heen. Maar eerst bier. Mike van Heert, waar ben je? Hey Bart. Ah, mooi Arno. En Bart Blikman. Kijk aan, is het gelukt? Zeker, goeiedag gehad. Ja, zeker. Ja, mooi. Wat Ik heb, ook. je, wat even mooi, jongen. Oh, dit is het boekspek. Ik heb hem voor je afgemaakt. De boekspek met de garnaaltjes, venkotje, crème van peterseliewortel, zeekraaltje en mosterd. En dan heb ik hier nog een lekkere saus. Ik zeg, gooi het Van sausje tomaat erover. en beurre blanc. Ik ga eerst even naar Mike om wat biertjes te proeven. En dan ga ik, als dit programma overloopt is even genieten van dit prachtige gerechtje. Geniet ervan. Boekspek Alsjeblieft. met genoeg. En, oh, dat zijn kleine eierballetjes. Ja, lijken wel bitterballen, hè? Ja. Ja, maar dat is perfect voor een borrelhapje, want hier zit een klein kwartel-eitje. Kwartel Waardoor je dus perfect naar eierbal. binnen kan eten. Er zit een mooie dip van curry bij. En, Met een dip van pasta curry. ook. Ik ga naar Mike. Bart, ervan. geweldig bedankt. Ik ga daar zo meteen heerlijk van smullen. Komt helemaal goed. Geniet Dank van je je. beertjes. Dag Mike. Goeiedag. Sorry dat je even moest wachten, maar ik kreeg kwartel eierbal van Bart. Kijk, ze zien er fantastisch uit. En straks ga ik dat over heerlijke gerechtje hebben. Maar eerst gaan we het over bier hebben. Ja. Wat voor bier drink ik straks bij dat lekkere gerechtje? Nou, er zijn twee mogelijkheden. Bij de buikspek past de triple heel goed. Maar de beurre blanc en het garnaaltje, dat is denk ik toch wel de hoppy weizen. Dat is een mooie Nou, dan doen we gewoon eerst de weizenbier. hoppy weizen en daarna de triple. Kan En, allemaal. ja, dat lijkt me wel. Maar ik van Eert, onder andere van Café de Toeter, waar je een enorm assortiment aan speciaal biertjes hebt. Je organiseert ook het bierfestival. Ja. Vorig jaar was dat natuurlijk nooit al te best. Met, Nee, helaas. toen moest op het laatste moment online nog wat van gemaakt worden. En nu? Klopt. Dit jaar? Dit jaar wordt het helaas weer online. Dus we hebben eerst een kleine pre-party, maar half april gaat het los. Dus dan hebben we gewoon online allemaal masterclasses en proeverijen. www.bierfestivalgroningen.nl. Je mag nooit meer raden. Kloor. Half april. Zorg dat je erbij bent. En nou, wat gaan we proeven? Wat heb je meegenomen? We hebben een sour biertje, dus een bewust zuur biertje. Wat op een Pinot Noir vat gelegen heeft, gaat richting wijn. We hebben hier een lekkere hoppige white ale, dat is een Amerikaanse stijl. Dus echt een lekker hoppig biertje. Ze zijn allemaal trouwens in de stad Groningen gebrouwen. Er komen steeds meer brouwerijen. Ja, zeker. Het is echt hot. Ja, het is fantastisch als je bekijkt dat het 10 jaar geleden was er net één brouwerijtje die begon. En nu zitten er al meer dan 25 in de provincie. Hè? Leuk. Dus superleuk. Triple? Dus een triple met hop uit de provincie en uit Drenthe. En met streekproducten gebrouwen, zoals gerst. Hier hebben we een dubbel van brouwerij Martinez, wel bekend, vlak bij het politiebureau. En, Wel bekend. ja. Ach ja, ik bedoel er niks mee. En dit is de Praal. En dit is een Weizenbier, die heeft een beetje bananensmaak. En die hebben we gedryhopt met een cascadehop en een Nieuw-Zeelandse hop. Dus een bitterhop en een lekkere fruitige aromahop. Ik zeg, trek die maar voor mij open. Dat gaan we doen. Ik ben er wel aan toe. Mooi. En dan neem ik daar zo'n overheerlijk. Wil je ook een kwartel eierballetje? Ja, dat lijkt me geen 2 keer. Met een curry dip. Oké. Is dat mooi of niet? Nou. Voor je inschenken. En wat is dit? Die heb je nog niet benoemd. Dat is een alcoholvrij biertje. Oké. Dus die slaan we over. Nou, ik weet niet. Heb je er iets over te melden? Nou ja, wat leuk is, alcoholvrij wordt steeds populairder. En
Kijk, we kennen allemaal het Joep van het Hek met de Buckler-lul. Nou, tegenwoordig zijn ze ook lekker. Dus dit is ook een lekker alcoholvrij biertje. En tegenwoordig kan je dat relatief makkelijk maken. Hoezo? Was dat vroeger moeilijk om te maken? Ja, dat was vroeger moeilijk. Ik begin ondertussen met een niet-alcoholvrij. Je hebt groot gelijk. Cheers. Cheers, ik neem er ook een. Maar waarom is het nu niet meer moeilijk om te maken? Omdat je nu de gist kunt kopen. Vorig jaar en 2 jaar geleden kwam het een beetje in opkomst. Dan moest je nog zelf heel veel experimenteren en zelf de gist creëren om dat te maken. Of klonen van bijvoorbeeld een Duitse gist. En tegenwoordig kan je het gewoon kopen. Dus de hobbybrouwers en professionele brouwers, je zult zien dat er veel meer kleine brouwerijen ook alcoholvrij bier zullen gaan maken. Ja. Ik ben geneigd te zeggen, we hebben lang genoeg over alcoholvrij bier gesproken. Maar ik dacht dat vroeger dat je bier maakte en de alcohol eruit ontrok. Maar jij zegt dat het gebeurt met apart gist. Ja, dat is met gist. Dat is laten we zeggen, de Duitse methode. Kijk, de Heineken 0.0 en de Grols 0.0, de grote brouwerijen, die doen het met de distillatiemethode. Maar dat is veel te kostbaar voor kleine brouwerijen. En het is ook, nu blijft het ook bieren. Dus ja, bier zijn 4 ingrediënten. Dat is water, hop, granen en gist. En dat is dit. Terwijl, nog heel even, want ik moet naar de muziek met een biertje. Maar het aloude klassieke Groningse biertje, dat is een kluinbier, of kluunbier zoals we dat in het Gronings zeggen. Ja, hier hebben we nog het oude recept. Oh, daar heb je het recept van? Ja, dus het oude recept. En in ieder geval, we hebben in 2012 hebben we bij het bierfestival een oud Gronings havenbier laten brouwen door de amateurbrouwers. En vorig jaar weer. En dat is wel leuk, want dat bestaat voor minimaal 35% haver. Dit recept staat 37,5% haver. Dus veel van het... vroeger werd natuurlijk heel veel bier gebrouwen hier in de stad en in Ommeland. Met haver uit de provincie, gerst uit de provincie en water uit de Drentse A. Dus bij de Hoogte A zijn nog steeds contouren zichtbaar, want dat er vroeger heel veel bier gebrouwen is. En er werd heel veel kluinbier gebrouwen. Kluinbier. Ja. Een kliembier, maar goed, maar die hebben we niet, want we en hebben deze... over... in het museum is er nog een gildenstaf uit het jaar 1476. Dat is wel heel erg leuk. En dat is met de referentie aan kluinbier. Dus dat is wel leuk om te horen. En leuk om te weten. Dankjewel. Zeker. Mike van Heert, Bierfestival in april. Kijk op de website www.bierfestivalgroningen.nl. Neem nog een aaieballetje, ik neem een biertje mee, ik ga naar de muziek. Dankjewel. Hoi. Hey. Wat is hier gebeurd? Heb jij iets gezien? Niks gezien. Nou ja, zeg. Dan maar een aaieballetje. Met een kwartel-uitje. Muziek. Som duur het hoogste gras. En som duur dan het dichtste bos. En ik hold die met mijn beide arms vast. Die lijfbeschading laat je nooit meer los. En als ik nou mijn hond.
een die het vasthol is, dat een goud idee. Som ging naar de zon, die gaat slopen in de zee. Til die boom op mijn rug, doet zelfs elke pijn. Misschien de mond al houdt en de steeds van op haar been. Sterenvanger met Al Groot, hun laatste single. Oh man, wat mooi. Bier en live muziek. Ik was hoogst vergeten hoe lekker of dat is. Ik denk dat mijn stapmeteller inmiddels wel op 10.000 staat. Of zal hij op die roltrap niet meetellen? Myron, terug in de hal. We gaan de grond van het Forum. Op dak heb je mij beloofd dat je zou proberen om een samenvattend gedicht te schrijven. Zeker. Is het gelukt? Het is gelukt en ja, ik had natuurlijk een beetje grote mond. Ja, ik kan prima Gronings en noem maar op. Maar ja, dit is dus helemaal in het Gronings gegaan. Dus ik ga kijken wat ik ervan kan maken. Ik hoop dat je trots maakt in ieder geval. Kins deze stad. Kins de stroten, de hauken, de steen, de pleinen die tussen liggen. Kins de maten en de lui die ze drogen, de harms en hun meesters, de kraugen en hun feesten. Kins deze stad, de grachten en hun koordes, de bruggen die ze bindt en het water dat eronder. Door grochten staan voor dijpen, water met koordes die heur, stad dan omarmen. Gaat ie goed? Ja, oké. Dan omarmen als ineensloten vingers. Gun. Dat betekent Groningen. Ja? Oké, top. Gun. Dit is de stee door ik in Muid komen heb. Kent en verloten. Door ik gesproken heb en herinnerd. Door ik vergeten heb en bin. Die klopte niet. Ik heb hier lusterd. Vroort en sum zweeng. Ik heb hier live had. Kins deze stad die night hoopet. Ik ben er nog niet hoor, er is nog een stukje. De stad die vonden wordt de student und windstreken. Zo wiet, zo leen wie de woorden welkom. En kom erin, in tolen, oceanen, wiet vod van ons. Om reden dit is voor de stee, door kraugen nooit lieken te sloeten. Naidoins, wanneer dijp in de nacht, studenten met de stemmen schoor en de glazen leeg, hun beschonken gereer nog wat heuren loten. Gun, soms een stad in stijgers, maar altijd de stad door ik in Muid komen heb, kent en nooit vergeten. Gun, goor morlus. Lot die verbouwen tot wat wie die willen lieken loten. Veel die zelf met naaie stroten en gezichten. Maar ik wil dat is nooit veranderd. Nou, ik ben trots op je. Dank je wel. En weet dat een hoop stadjes gaan Gronings. Die protestadjes. Dus ik vind het knap. Dank je wel voor dit afsluitend gedicht. Dank je wel. Myron Hamming. En door me bij van het einde komen. Dit was Mooi Forum, Veurmekoor. En wat bist u? Namens Centrum voor de Groninger Taal en Cultuur en Forum Grun. Het was mooi om hier deze pruiverij, dit stroes, vuurjaarsbloem te kunnen maken. Het zou ook mooi wezen als het weer gewoon open kan voor elke ene. Tot na een morgen. Ja, mooi Arno. Hé, en bedankt voor het eten. Ja, doe. Doe, was Zo. wel een beetje weinig, hè? Ja, vond ik ook. Ja, als we nog helemaal naar de Delfzijl terug moeten, misschien moeten we eerst nog even met Brander op de Grote Markt even een patatje Ja, halen. man. Denk je niet? Ja, kom. Dit Ach, gaan we even doen. verrek, hier moet je met de fiets wezen. Ach, hier is een fietsenstal. Nou ja, dat hadden ze wel een beetje beter kunnen aangeven. Komen ze nou pas mee? Nou ja, goed. Oké. Daar gaan we. Mooi. Mooi.